subhanahu wa ta'ala op de eerste plaats. Waarom vraagt Allah tabarakahu wa ta'ala van ons om iets op te geven wat voor ons zo belangrijk is? Eten, drinken en alle andere dingen. Waarom? Allah tabarakahu wa ta'ala wil ons niet daarmee kwellen. Allah tabarakahu wa ta'ala wil ons daarmee niet pijn doen. Wanneer Allah tabarakahu wa ta'ala van ons vraagt om iets te doen, dan zit er altijd een voordeel daarin. Dan zit er altijd iets daarin wat Allah tabarakahu wa ta'ala voor ons in petto heeft. En dat is namelijk het verkrijgen van de Jannah. Het verkrijgen van de vergiffenis van Allah subhanahu wa ta'ala. Beste en beste zusters. Belangrijk om te weten is enkele regelgevingen, enkele ahkaam met betrekking tot het vasten. Op de eerste plaats vragen we ons af, wie zijn de mensen die moeten vasten? Allah tabarak wa ta'ala zegt, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه فمن شهد منكم الشهر. Degene onder jullie die deze maand aanwezig is, die getuige is van deze maand, فليصمه. Die dienen dan te vasten. Met andere woorden, het is algemeen voor elke moslim. Het is algemeen voor elke moslima. Het is een plicht voor een ieder die in staat is om te vasten, om te vasten. En als iemand is die geen enkele goede reden heeft dat vasten verlaat, dan heeft zo'n persoon een grote zonde begaan, beste en beste zusters. Wie zijn degenen die moeten vasten? De ulama's hebben dat geprobeerd voor ons duidelijk te maken. En degene die moet vasten is een moslim. Degene die moet vasten, die moet baligh zijn, die moet de puberteit hebben bereikt, volwassenheid hebben bereikt. Degene die vast moet toerekeningsvatbaar zijn, aakil zijn. Degene die vast moet qadir zijn, die moet het aankunnen. Degene die vast, die moet aanwezig zijn in deze maanden. Dus hij moet geen reiziger zijn. En degene die vast, die moet geen belemmeringen hebben. Die moet geen belemmeringen hebben. En dat geldt met name voor de zusters. Op de eerste plaats. De vastende moet een moslim zijn, want Allah tabarak wa ta'ala zegt, ja ayyuhalladina amanu, o jullie die geloven, o jullie die geloven. Met andere woorden, degene die vast moet al hebben gebeden, moet al de shahada hebben gedaan. En als we kijken de plaats van het vasten in de vijf zuilen, dan zien wij dat het vasten komt naar de shahada en dat het vasten komt naar de salaam. Met andere woorden, je moet eerst de shahada hebben gedaan en je moet eerst de salaat hebben gedaan alvorens het vasten voor jou een plicht is. Met andere woorden, ja, degenen die geloven en de shahada hebben afgelegd, die dienen eerst te vasten. En wie zijn degenen die de puberteit hebben bereikt? Wie zijn de balighoen? De balig, de aqil, of de balig, degenen die de puberteit hebben bereikt volgens de islam, met name de jongeren onder ons, dat is heel belangrijk om te weten. Voor een jongen geldt wanneer hij voor het eerst een natte droom heeft gehad, wanneer hij een ihtilam heeft gehad, dan is het voor hem verplicht om te vasten. Echter, de ulama's hebben gezegd, als iemand 15 jaar is, die heeft nog nooit een natte droom gehad, dan is het vanaf 15 jaar voor hem verplicht om te vasten. 15 jaar lijkt een grote leeftijd, daarom is het ook zo, sommige ulema's zeggen vanaf 12 jaar. Maar beste en beste zusters, belangrijk is dat als een broeder of een jongen ziet dat hij een zaadloosheid heeft gehad bij de natte droom, dan is voor hem vanaf dat moment het vasten voor hem verplicht. Voor een zuster geldt, voor een vrouw geldt, het moment dat zij haar eerste menstruatieperiode heeft gehad, is het voor haar verplicht om te vasten. Dan zeggen de ulama's dat zij al baligh is, dat zij de puberteit heeft bereikt. Echter, heeft ze een bepaalde leeftijd bereikt en ze heeft nog nooit gemenstrueerd, ze heeft nog nooit gemenstrueerd, dat is de maximale leeftijd vanaf 15 jaar. Als ze dus 15 jaar heeft bereikt, dan is het voor haar verplicht om te vasten. Al dus degene die moeten vasten. De vastende moet toerekeningsvatbaar zijn. Met andere woorden, de geestelijk gehandicapten, degene die verstandelijk zwak zijn, voor hun hoeven zij niet te vasten. En zij hoeven ook niet fidya te betalen. Zij hoeven ook geen enkele compensatie te betalen. Want op de eerste plaats, degene die verstandelijk daartoe niet in staat is, op hem of
op haar rust er geen enkele verantwoordelijkheid. Dus zij hoeven ook geen fidya te betalen. Denk ook bijvoorbeeld aan degenen die geestelijk gehandicapt zijn. De vastende messers en messers zusters moet het ook aankunnen. Qadiran. En aankunnen betekent hier dus dat het vastende, als hij het niet aan kan, dan hoeft hij niet te vasten. Maar als hij bij verstand is, bijvoorbeeld degene tijdens de maand Ramadan is ziek geweest. En er zijn enkele dagen van de maand Ramadan dat hij niet kon vasten. Ja? Maar hij is een persoon die bij verstand is. Hij is een persoon die verstandelijk gezond is. Dan dient zo'n persoon, nadat hij beter is, buiten de maand Ramadan, deze dagen die hij niet heeft gevast, opnieuw in te halen. Denk bijvoorbeeld aan degenen die ziek zijn tijdens de maand Ramadan. En denk bijvoorbeeld ook aan degenen die, met name de zusters, die tijdens de maand Ramadan een menstruatieperiode hebben gehad. Dat zij na de maand Ramadan deze dagen die zij niet heeft kunnen vasten tijdens de maand Ramadan opnieuw gaat inhalen. Met betrekking tot degenen die ongeneeslijk ziek zijn. Met betrekking tot degenen die een chronische ziekte hebben, die ongeneeslijk ziek zijn, waardoor als zij zouden vasten, dat hun ziekte daarbij meer zou toenemen, dan is het voor hen ook niet verplicht om te vasten, maar zij dienen voor elke dag dat zij niet vasten, wel een soort fidya, een soort compensatie te betalen. Allah tabarakahu wa ta'ala heeft het gezegd in Surah al-Baqarah, Surah nummer 183 en ayat nummer 184, voor degenen die niet in staat zijn, van fidya tot de armen misschien. Die dient dus als compensatie een arme te eten te geven. Denk aan de mensen die heel erg oud zijn. Denk aan de mensen die vanwege hun ouderdom helemaal niet kunnen vasten. Denk aan de mensen die ook bepaalde diabetische ziekte hebben, een bepaalde categorie hebben, dat wanneer zij zouden vasten, erger zouden worden. Voor hen is het niet verplicht om te vasten, maar wel dienen zij elke dag dat zij niet vasten, een arme eten te geven. Beste broers en beste zusters. De vastende, degene die ook niet hoeft te vasten, is degene die op reis is. Als je een reiziger bent van een ander land naar hier toe of naar ergens naar een ander land toe, dan hoef jij niet te vasten. Echter, kan jij het aan, ben jij sterk genoeg en mashallah, tegenwoordig is het zo dat de reismogelijkheden met de trein, met de vliegtuig, met de auto, murih is, heel rustgevend is. Dus als jij, als het niet te zwaar voor jou is, ook tijdens deze maanden kan vasten, dan zeggen de ulama's dat het beter is voor hem om te vasten als hij dat aan kan. Er zijn enkele ahadith van Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, van Abu Darda radiyallahu anhu, dat zij enkele metgezellen samen met de profeet op reis waren gegaan, en er waren er onder hen die gingen vasten, en er waren onder hen die niet gingen vasten. En degene die gingen vasten, die zeiden niet tegen degene die niet gingen vasten, waarom vasten jullie niet? En degene die niet gingen vasten, die zeiden niet tegen degene die wel gingen vasten, waarom vasten jullie? Dus dit is weer een persoonlijke zaak, dat als dat reizen voor jou te zwaar is, dat jij dan niet hoeft te vasten, beste broers en beste zusters. Broers en zusters, de vastende moet ook geen belemmering hebben om te vasten. En dit is een categorie die met name voor de zusters geldt. Voor de zusters geldt een belemmering, zoals in de hadith van Aisha radiyallahu anha, dat wanneer de vrouwen in hun menstruatieperiode zijn, en met belemmering hier wat bedoeld, dus de menstruatie is een belemmering om te vasten. Het is verplicht dat zij haar vasten breekt, en zij mag niet vasten. Ja, dus die dient zij de andere dagen, dient zij de dagen die zij niet heeft gevast tijdens deze periode verder in te halen. Ook voor de vrouwen en voor de zusters die net zijn bevallen en die zijn in hun postnatale bloeding, de nifaas, dus na de bevalling is het zo dat een periode van soms 3, 4, soms zelfs 5 weken, dat een zuster nog steeds blijft bloeden, voor haar is het ook niet verplicht om te vasten. Totdat ze helemaal beter is en inshallah, als ze daar zeg maar weer gezond is, om deze dagen weer in te halen, beste broers en beste zusters. Broers en zusters, wat betreft de kinderen, hoe zit het dan met de kinderen die nog niet de leeftijd hebben bereikt van de buloog, die nog niet de leeftijd hebben bereikt van de pubertijd? Nou, de sahabas die hadden ook zeg maar zulke dingen gedaan, dat de kinderen die